Postes Renan Trangala Cotodansi. Die vriend die roto en barroco. Condre Jereno. Complici tapu Postel Fasi. Tapu zonde 28 juli 2024. Boskopu. Provincie Jacinta Derby. Dansi con tabunare di mata. Complici na tapu Postel Fasi. Masrandino Burnett na verjaar onze Fukuku Magda. Bokufu. Big time. Patrick Lawrence voor Slimfree City. Biggie Poku, Bas Berg en Friends, Sweet Thing, Corona Band. Bemoei u niet met mij. Pro Bassin voor Sweet Firi, Nanga Sang Ravu. Want Product Show voor Maisa Holband uit Suriname, Nanga Sisa, onder één hoed bij Imgard Gils. Suma ik kies u een Granny Award voor die vriend die route. Inloop, 2:30 Bakadina, we beginnen 3:30 tegen met 1:30 Musumbla. In het Zalencentrum, Sunrise, Alvanistraat 150 Rotterdam. Voorverkoop van kaarten, missie Helen Kastelen, Rotterdam 06 141 587 03. Early Bird met bus, missie Helene Bustamante Amsterdam 06 835 360 87. Nanga den brada nanga sisa voor die vriend die route. Early Bird €20,50, Bagadati €30,80, Itusma €57,80, Idem Bigisma 60 plus €25,80, Nanga UID. Voor meer informatie kunt u bellen of appen naar die vriend die route 06 194 86490. Notana also, Bikasi, you ogo missie. Zondag 28 juli middag, Sunrise Rotterdam, Galvanistraat 150,